Goedenavond, het is zondag 3 april. Dit is het nieuws in Zeeland van vandaag. Tot eind april trekken Amerikaanse militaire voertuigen door Zeeland. Ze maken deel uit van een groot militair transport dat onderweg is naar een oefening in Oost-Europa. Nou, wat je hier ziet, dat is een jongensdroom natuurlijk. Honderden tanks, panzerwagens, artilleriehowitzers, Bradleys, M1-tanks. Roughly 90 tanks, 150 Bradley fighting vehicles, 15 Paladins, 400 tracked vehicles and 600 wheeled vehicles coming to the port. En dat is meer dan het Nederlandse leger aan voertuigen bij elkaar heeft. Overigens gaat het echt om een militaire oefening die weinig te maken heeft met de oorlog in Oekraïne. Niet direct. Dit is al maanden van tevoren gepland, Defender 22. In juli hebben we al bij elkaar gezeten. Dat het nu zo samenkomt, dat is puur toevallig. We are focused on supporting our NATO partners in Operation Atlantic Resolve. Het gaat dus om een grote operatie, waar ze dus wel even mee bezig zullen zijn. Wat de Zeeuwen gaan merken is dat iedere dag een terrein met allemaal gepantserde voertuigen, tanks door het mooie Zeeuwse land trekt. En iedere dag ook tientallen vrachtwagens met Amerikaanse materieel naar Brabant toe rijdt. Het treinverkeer in Zeeland ligt net als in de rest van Nederland al een groot deel van de dag plat. Vanwege een technische storing zijn de reisadviezen in de NS-reisplanner niet actueel. Op de stations kan geen enkele informatie gegeven worden over de treinen en ook de omroepsystemen werken niet. De verwachting is dat de storing niet voor 8 uur vanavond is opgelost. De namen van de Zeeuwse boekverkopers Antonie Vierloos en Monique Eskens zijn gebruikt als personage in het nieuwe boek van Jeroen Windmeijer. Er werd ooit eens aan ons gevraagd, dat was ook aan mij en bleek later aan Monique ook. Hij is een boek aan het schrijven wat speelt in Zeeland en zou ik je naam mogen gebruiken? Dat was eigenlijk simpelweg de vraag. En wat zei jij toen? Direct ja natuurlijk, niet beseffende hoe hij dat voor de rest ging gebruiken. Hoe is hij bij jou terechtgekomen, Monique? Jeroen en ik delen een Leids verleden, zeg maar. Hij heeft ook bij de winkel gewerkt waar ik in Leiden heb gewerkt. En hij heeft inderdaad ooit eens gevraagd van, joh, mag dat? En ik denk, net hetzelfde als Antonie. Ja, natuurlijk, hartstikke leuk. Ja, totdat je het gaat lezen, denk je, oh, wel heel erg leuk. Wie spelen jullie? Wie zijn jullie in het boek? Qua namen hebben ze ons gemixt. Dus je hebt Monique Vierloos en Antonie Eskens. En ik ben een antropologie-student en ik zit op Paaseiland. En Monique werkt bij het Zeeuws Museum als conservator. Ja, ik wilde altijd alles iets met archeologie doen, heel vroeger. Dus uiteindelijk nog is het goed gekomen. Zijn jullie blij met jullie personages? Ja, ik wel. Ik ook. Ja, eigenlijk wel. Ik vind het wel een leuk type. Ja, en sowieso, het is geweldig. Het is gewoon heel leuk om dit zo mee te maken, ook reacties van mensen. Dat is wel bijzonder dat je dat op deze manier... Hebben we dit nog nooit zo gezien? Nee. Dit weekend stond Zierikzee in het teken van de 5e Open Zeeuwse acrogymkampioenschappen. Acrogym is een combinatie van acrobatiek, dans en turnen. En daar genoot iedereen van, want het kon eindelijk weer. Waarom ben je hier vandaag? Ja, omdat mijn vereniging hier is. Ik heb zelf vanochtend gedaan. En hoe spannend is het? Super spannend. En hoe blij ben je dat het eindelijk weer kan, zo'n groot toernooi? Ja, super blij. Echt heel fijn. Ja. En ook leuk dat iedereen zo gezellig is hier allemaal. Vind ik altijd wel leuk. Ja, het is het eerste grote toernooi van de afgelopen 2 jaar. En dat is belangrijk. En in Nederland heeft nog geen toernoois plaatsgevonden in deze grote mate. We zitten nu aan de top. 400 deelnemers, 180 teams. Ja, het verloopt fantastisch. Er is sfeer, er is ontspanning en er is kameraadschap. En iedereen is blij dat ze elkaar weer zien. Want de acro's kunnen elkaar allemaal in Nederland natuurlijk. En voor het Zeeuwse sportnieuws gaan we naar Stefan Nijpjes. Nancy van der Ven uit Vlissingen is haar koppositie kwijtgeraakt in de strijd om het wereldkampioenschap motocross. Bij de Grand Prix van Portugal eindigde van der Ven op de 2e plaats. Lin Valk uit Nijverdal won de wedstrijd in Portugal en heeft ook de leiding in de strijd om het WK overgenomen. Van der Ven raakte overigens geblesseerd na een val in de vrije training, maar kon desondanks toch nog naar de 2e plaats rijden. Meer beelden zie je straks in Omroep Zeeland Sport en in de uitzending ook aandacht voor korfbal. Want Top uit Arnhemuiden heeft met de hakken over de sloot de 2e ronde van de play-offs gehaald voor een plek in de Korfbal League.
Top ging gisteravond in Pijnakker tegen Avanti met 27-21 onderuit. Een nederlaag dus van 6 doelpunten verschil. Maar afgelopen dinsdag won Top van Avanti met 7 goals verschil. 1 doelpuntje hield de ploeg van trainer Edwin Kopolse dus over. En dat betekent dat Top door is naar de tweede ronde, waarin Unitas uit Harderwijk dinsdag de tegenstander is. Hoe leeft dat, die korfballeague in Arnhem-Muiden? Ja, natuurlijk leeft dat. Dat is het hoogste. En ik denk als sporter wil je het hoogste bereiken. Ook wij als kleine vereniging in Arnhem-Muiden. We hebben het in 2016 natuurlijk de finale gehaald. En ik heb hem toen niet gespeeld omdat mijn Achillespees afscheurde. Ja, dus ik zou hem super graag willen spelen en winnen. Verder in de uitzending aandacht voor tafeltennis. TTCM tegen Arnhem-Muiden in de 3e divisie. En voetbal. Er zijn beelden van Hoek tegen ACV en Terneuzense Boys tegen Nieuwenhoorn. Tot zo. Het begint allemaal steeds meer op een echt voorjaarsplaatje te lijken met felle opklaringen en ook middelmatig grote stapelwolken die wat dreigend worden en ook een paar buien maakten. Dat bij windkracht 3 tot 4 en een temperatuur rond 8 graden en daarmee was de kou toch wel uit de lucht. Er komt ook geen nachtvorst meer, minimumtemperatuur komende nacht van 2 tot 5 graden, vannacht werd het op veel plaatsen nog min 2. Het raakt ook bewolkt vannacht en de zuidwestenwind neemt toe naar windkracht 4 tot 6. Maar het is nog wel droog. Dat zal morgenochtend snel voorbij zijn. Er komt een front met vrij veel en vrij langdurige regen aan. En ook morgenmiddag zijn er regelmatig een paar buien. Aan zee komt er ook windkracht 7 uit het westen te staan. De maximumtemperatuur is 9 à 10 graden. En het wordt ook een wisselvallige en nogal bewolkte week. Dinsdag valt er ook af en toe regen. Daarna wisselen buien en enkele opklaringen elkaar af. Dus de droogte van de laatste maand die wordt nu een beetje gecompenseerd. En tot zover deze korte Zeeland nu van deze zondag. Blijf kijken, zometeen natuurlijk Omroep Zeeland Sport, maar ook onze serie Ik Ben over Zeeuwse kunstenaars en vormgevers. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.